In totaal zijn er 40 besmette beesten voen, waarvan 30 het netto libben ha. Botulisme kan gevaarlijk wezen voor beesten, maar ook voor mensen. De libbende beesten worden oerbracht naar de vogelopvang in Oertrup om behandeld te worden. Zelfs net proberen te pakken, als ze de beesten wel pakken willen, dan met handschoenen aan of met een plastic zak, zodat ze net besmet worden kunnen. En daarna goed de handen wassen, altijd een dierenambulance bellen. En vooral mensen met honden, dat ze de hond net laten zwemmen hier in het water. Want een hond kan er deel aan gaan, die kan erg ziek worden. Het kenmerk ervan is dat ze dus met de vleugels wijd liggen. Dus ze zijn als het ware gewoon verdronken, om het zo te zeggen, in het water. Botulisme wordt veroorzaakt door het afscheiden van de giftige stof botuline toxine. Met name bij visken en vogels kan dat zorgen voor blokkades in de zenuwen en spieren. De gemeente Ljouwert waarschuwt het meisken om net in het water te zwemmen, te visken of de hoenders zwemmen te laten.